Benoemen, aanstellen, aanwijzen. Appoint. Appoint. De lidstaten kunnen een noodleverancier aanwijzen. Member states may appoint a supplier of last resort. Member states may appoint a supplier of last resort. Tik, onttrekken, kraan. Tap. Tap. Tom draaide de warmwaterkraan open. Tom turned on the hot water tap. Tom turned on the hot water tap. Reageren, gereageerd, terugwerken. React. React. Ik vraag me af hoe Tom gaat reageren. I wonder how Tom is going to react. I wonder how Tom is going to react. Ploeg, peloton, rot. Squad. Squad. Bekend bij mijn ploeg. Well known to my squad. Well known to my squad. Behouden, bewaren, houden. Retain. Retain. Deze gerechten houden de warmte niet heel goed vast. These dishes don't retain heat very well. These dishes don't retain heat very well. Dienstknecht, knecht, ambtenaar. Servant. Servant. De oudere broer van mijn vader is ambtenaar. My father's older brother is a civil servant. My father's older brother is a civil servant. Tunnel, gang, schacht. Tunnel. Tunnel. Ziri zat in de tunnel. Ziri was inside the tunnel. Ziri was inside the tunnel. Verward, war, verbijsterd. Confused. Confused. Heb ik je in de war gebracht? En toch is het simpel. Have I confused you? And still it is simple. Have I confused you? And still it is simple. Dramatische, drastische, dramatisch. Dramatic. Dramatic. Het was erg dramatisch. It was very dramatic. It was very dramatic. Zwakte, zwakheid, zwakke. Weakness. Weakness. John maakte misbruik van de zwakheid van Bill. John took advantage of Bill's weakness. John took advantage of Bill's weakness. Inflatie, het opblazen, het oppompen. Inflation. Inflation. Het beleid zal inflatie alleen maar versnellen.
The policy will only accelerate inflation. The policy will only accelerate inflation. Rivaal, rivaliserende concurrent. Rival. Rival. Ze is mijn rivaal. She's my rival. She's my rival. Ophouden, staken, staakt. Cease. Cease. Staakt het vuren. Cease fire. Cease fire. Redelijk, tamelijk, behoorlijk. Reasonably. Reasonably. Ik acht mezelf niet in staat om een zin redelijk goed in het Tokipona te vertalen. I do not consider myself able to translate, reasonably well, any sentence into Tokipona. I do not consider myself able to translate, reasonably well, any sentence into Tokipona. Ouderen, bejaarden, senioren. Elderly. Elderly. Ik respecteer de ouderen. I respect the elderly. I respect the elderly. Tegel, tuintegel, steen. Tile. Tile. Producten voor het reinigen van textiel, natuursteen en kunststeen. Cleaning preparations for tiles, natural and artificial stone. Cleaning preparations for tiles, natural and artificial stone. Spel, spreuk, spellen. Spell. Spell. Niemand kan spaghetti spellen. No one can spell spaghetti. No one can spell spaghetti. Doen alsof, pretenderen alsof. Pretend. Pretend. Tom deed alsof hij een pistool had. Tom pretended he had a gun. Tom pretended he had a gun. Thans, hoop ton. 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 Ik heb een hoop video's in het Berbers bekeken. I watched a ton of videos in Berber. I watched a ton of videos in Berber. Onwaarschijnlijk. Unlikely. Unlikely. Het is onwaarschijnlijk dat een hacker in onze website zou kunnen raken. It's unlikely that a hacker could get into our website. It's unlikely that a hacker could get into our website. Zelden, slechts zelden, zeldzaam. Rarely. Rarely. Hollywood huwelijken duren zelden. Hollywood marriages rarely last. Hollywood marriages rarely last.
fiets, rijwiel, fietsen. Bicycle. Bicycle. Auto's vervingen de fietsen. Cars took the place of bicycles. Cars took the place of bicycles. Voordoen, ontstaan, voortvloeien. Arise. Arise. Als we op deze manier denken, ontstaan er veel problemen. When we think this way, many problems arise. When we think this way, many problems arise. Perceptie, waarneming, beleving. Perception. Perception. Als de deuren der waarneming werden gereinigd, zou alles zich aan de mens vertonen zoals het is, oneindig. If the doors of perception were cleansed, everything would appear to man as it is, infinite. If the doors of perception were cleansed, everything would appear to man as it is, infinite. Vrede, vreed, gruwelijke. Cruel. Cruel. De wereld is wreed. The world is cruel. The world is cruel. Eend, eendje, eenden. Duck. Duck. Slopeenden heb ik nog nooit gezien. I have not yet seen a northern shoveler duck. I have not yet seen a northern shoveler duck. Verwachting, afwachting, vooruitzicht. Expectation. Expectation. Hierdoor was hij beschaamd in zijn gerechtvaardigde verwachting om na afloop van zijn omschakelingsperiode de melkproductie te kunnen hervatten. That regulation, it is claimed, frustrated his legitimate expectation to be able to resume milk production at the end of his conversion period. That regulation, it is claimed, frustrated his legitimate expectation to be able to resume milk production at the end of his conversion period. Strikte, strenge, strakke. Strict. Strict. Wij hebben strenge regels. We have strict rules. We have strict rules. Verzetten tegen, gekant tegen, afwijzen. Oppose. Oppose. De industriële belanghebbenden zijn sterk gekant tegen een aanpak in 2 fasen. Industry stakeholders strongly oppose two-tiers approach. Industry stakeholders strongly oppose two-tiers approach. Veronderstelling, aanname, ten hemelopneming. Assumption. Assumption. Ik denk dat dat een gezonde veronderstelling is. I think that's a safe assumption. I think that's a safe assumption. Wassen, uitwassen, wasmachine. Washing. Washing. We hebben een nieuwe wasmachine gekocht. We bought a new washing machine. We bought a new washing machine.
bezwaar, wraking, verzet. Objection. Objection. Geen bezwaar wat mij betreft. For my part, I have no objection. For my part, I have no objection. Aanvraag, onderzoek, enquête. Enquiry. Enquiry. Hoe lang duurde uw onderzoek in het bordeel, inspecteur? So, how long did your inquiries at the brothel take, inspector? So, how long did your inquiries at the brothel take, inspector? Vuil, onverharde, verontreinigingen. Dirt. Dirt. Er zit vuil onder je vingernagels. You have dirt under your fingernails. You have dirt under your fingernails. Vergeven, niet kwalijk, begenadigen. Forgive. Forgive. Niets is vergeven. Nothing is forgiven. Nothing is forgiven. Levendige, bruisende, levendig. Lively. Lively. Deze straat is levendig. This street is lively. This street is lively. Gelukkig, bedeelde, fortuinlijke. Fortunate. Fortunate. Gelukkig hebben wij de golfstroom. We are fortunate in having the Gulf Stream. We are fortunate in having the Gulf Stream. Informele, ongedwongen, vrijblijvend. Informal. Informal. U kunt op elk moment een vrijblijvend verzoek indienen. You can make an informal application at any time. You can make an informal application at any time. Zwaar, sterk, intensief. Heavily. Heavily. Het regende sterk gisteren. It rained heavily yesterday. It rained heavily yesterday. Ondertussen, intussen, inmiddels. Meanwhile. Meanwhile. Ondertussen raakt de tijd op. Meanwhile, time is running out. Meanwhile, time is running out. Baksteen, tichel, stenen. Brick. Brick. Wij maken bakstenen. We make bricks. We make bricks. Middeleeuwse, middeleeuws. Medieval. Medieval. De chirurgijn was een van de meest voorkomende medici van middeleeuws Europa.
The barber surgeon was one of the most common medical practitioners of medieval Europe. The barber surgeon was one of the most common medical practitioners of medieval Europe. Fatsoenlijke, behoorlijke, fatsoenlijk. Decent. Decent. Tom is een fatsoenlijk persoon. Tom is a decent person. Tom is a decent person. Kort, binnenkort, weldra. Shortly. Shortly. Tom en Mary werden kort nadat ze elkaar hadden ontmoet, verliefd op elkaar. Tom and Mary fell in love shortly after they met. Tom and Mary fell in love shortly after they met. Onschuldige, innocentius, onschuldig. Innocent. Innocent. Uit DNA-tests bleek dat hij onschuldig was. DNA tests showed he was innocent. DNA tests showed he was innocent. Onbeleefd, onbeschoft, grof. Rude. Rude. In veel culturen is het onbeleefd om een vrouw naar haar leeftijd te vragen. In many cultures, it's considered rude to ask a woman her age. In many cultures, it's considered rude to ask a woman her age. Grammatica, spraakkunst, spraakleer. Grammar. Grammar. Ik studeer grammatica. I'm studying grammar. I'm studying grammar. Oneens, het oneens zijn, verschillen. Disagree. Disagree. Ik was het niet oneens. I didn't disagree. I didn't disagree. Woede, boosheid, toorn. Anger. Anger. Haar gezicht was knalrood van woede. Her face was bright red with anger. Her face was bright red with anger. Module, handomdraai, knip. Snap. Snap. Knip met je vingers. Snap your fingers. Snap your fingers. Handig, handzaam, pas. Handy. Handy. Het is handig om zo dicht bij het station te wonen. It's handy living so close to the station. It's handy living so close to the station. Swap, ruilen, wisselen. Swap. Swap. Voor a swappie friendship bracelets. Voor een swap, heb ik genoop te armbandjes gemaakt. Voor een swap, heb ik genoop te armbandjes gemaakt.
Prachtige, schitterende, prachtig. Gorgeous. Gorgeous. Maria is prachtig. Mary is gorgeous. Mary is gorgeous. Ontdoen, bevrijden, verlost. Rid. Rid. Ik heb me van mijn juwelen verlost. I got rid of my jewels. I got rid of my jewels. Giek, oos, boom. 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 Controlling the boom happens with a high precision. Het bestoren van de boom gebeurt met een groot precisie. Het bestoren van de boom gebeurt met een groot precisie. Onvermijdelijk, onontkoombaar, onafwendbaar. Inevitable. Inevitable. Ongevallen zijn onvermijdelijk. Accidents are inevitable. Accidents are inevitable. Vork, voorvork, afsplitsing. Fork. Fork. Trek de vork uit het stopcontact. Take the fork out of the electric socket. Take the fork out of the electric socket. Rip, rippen, scheur. Rip. Rip. Scheur uw schrijfsel in 1000 stukken. Rip your scribble into 1,000 shreds. Rip your scribble into 1,000 shreds. Lade, schenkblad, dienblad. Tray. Tray. Tom zette het dienblad op de koffietafel. Tom put the tray down on the coffee table. Tom put the tray down on the coffee table. Kwetsbare, gevoelig, kwetsbaar. Vulnerable. Vulnerable. Tom is kwetsbaar. Tom is vulnerable. Tom is vulnerable. Bed, vleermuis, knuppel. Bat. Bat. Dat is niet mijn honkbalknuppel. That's not my baseball bat. That's not my baseball bat. Haast, overhaasting, schiet. Hurry. Hurry. Schiet alsjeblieft op. Please hurry. Please hurry. Wol, wolle, haar. Wool. Wool. Ik kaarde de wol. I carded the wool. I carded the wool.
Arrestatie, arresteren, gearresteerd. Arrest. Arrest. Rosa Parks werd gearresteerd. Rosa Parks was arrested. Rosa Parks was arrested. Welomlijnde, duidelijke, bepaald. Definite. Definite. In het Esperanto is er geen onbepaald lidwoord, en slechts één bepaald. In Esperanto there is no indefinite and only one definite article. In Esperanto there is no indefinite and only one definite article. Regeren, regelen, beheersen. Govern. Govern. Veroveren is gemakkelijker dan regeren. Conquering is easier than governing. Conquering is easier than governing. Lenen, uitlenen, leent. Lend. Lend. Ik zal je dit woordenboek lenen. I'll lend you this dictionary. I'll lend you this dictionary. Grijpen, pakken. Grab. Grab. Pak er ook eentje voor mij. Grab me one, too. Grab me one, too. Inspector, item venster, inspecteur. Inspector. Inspector. Tom is een belastinginspecteur. Tom is a tax inspector. Tom is a tax inspector. Slagen, lukken, erin slagen. Succeed. Succeed. Het zou hem lukken. He would be able to succeed. He would be able to succeed. Belachelijk, ridicuul, bespottelijk. Ridiculous. Ridiculous. Dat is belachelijk. That's ridiculous. That's ridiculous. Laten varen, verlaten, afzien. Abandon. Abandon. Naast China is Zwitserland een verlaten dorp. Next to China, Switzerland is an abandoned village. Next to China, Switzerland is an abandoned village. Zelfverzekerd, ervan overtuigd, vertrouwen. Confident. Confident. Ik ben niet zelfverzekerd over de toekomst. I'm not confident about the future. I'm not confident about the future. Moeten, behoren, niets. Ought. Ought. Je zou je belofte moeten houden. You ought to keep your promise.
You ought to keep your promise. Ontlenen, afleiden, afgeleid. Derive. Derive. Van categorie 1 materiaal afgeleid vleesbeendermeel. Meat and bone meal derived from category 1 material. Meat and bone meal derived from category 1 material. Scratch, kras, 0. Scratch. Scratch. Begin gewoon vanaf 0. Just start from scratch. Just start from scratch. Tegenwoordig, vandaag, nu. Nowadays. Nowadays. Damesmodetrends evolueren tegenwoordig zeer snel. Ladies' fashion trends change very quickly nowadays. Ladies' fashion trends change very quickly nowadays. Tegenkomen, ontmoeting, ondervinden. Encounter. Encounter. Dat was onze eerste ontmoeting. That was our first encounter. That was our first encounter. Ruïne, ruïneren, verpesten. Ruin. Ruin. Drugs kunnen je leven verpesten. Drugs can ruin your life. Drugs can ruin your life. Notie, begrip, idee. Notion. Notion. Levenskwaliteit is een subjectief en vaag begrip. Life quality is a subjective and abstract notion. Life quality is a subjective and abstract notion. Spelling, schrijfwijze. Spelling. Spelling. Verbeter mijn spelling als het mis is. Correct my spelling if it's wrong. Correct my spelling if it's wrong. Onder, beneden, daar beneden. Beneath. Beneath. Er knapte een takje onder de voet van de jongen die naar huis rende. A twig snapped beneath the foot of the boy running home. A twig snapped beneath the foot of the boy running home. Achteruit, naar achteren, achterwaartse. Backwards. Backwards. De mensheid evolueert, maar dan achteruit. Humanity is evolving, but backwards. Humanity is evolving, but backwards. Bedreigen, gevaar brengen, dreigt. Threaten. Threaten. Het dreigt te gaan regenen. It's threatening to rain. It's threatening to rain.
Agressieve, aggressief, agressief. Aggressive. Aggressive. Tom lijkt agressief. Tom seems aggressive. Tom seems aggressive. Squeeze, knijp, persen. Squeeze. Squeeze. Knijp alsjeblieft mijn vingers dicht. Please squeeze my fingers. Please squeeze my fingers. Graven, spitten, graaf. Dig. Dig. Ze hebben Toms lichaam opgegraven en gaven hem een waardige begrafenis. They dug up Tom's body and gave him a proper burial. They dug up Tom's body and gave him a proper burial. Taxi, taxiën, in taxi rijden. Taxi. Taxi. Ik ging met de taxi naar het vliegveld. I went to the airport by taxi. I went to the airport by taxi. Vervolgens, nadien, naderhand. Subsequently. Subsequently. Deze afwijking is naderhand gecorrigeerd. This anomaly was subsequently corrected. This anomaly was subsequently corrected. Beperking, restrictie. Restriction. Restriction. Eventuele beperking op het gebruik ervan. Restriction of use of the device, if any. Restriction of use of the device, if any. Dominante, overheersende, dominant. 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 At present, petroleum-based fuels are dominant der. Op dit moment zijn op aardelijk gebaseerd brandstoffen daar dominant. Op dit moment zijn op aardelijk gebaseerd brandstoffen daar dominant. Twist, draai, draaien. Twist. Twist. Wij mensen zijn erg goed in het verdraaien van feiten om ze aan te passen aan onze conclusies, zodra we deze hebben getrokken. We humans have a great way of twisting facts to fit our conclusion as soon as we have made one. We humans have a great way of twisting facts to fit our conclusion as soon as we have made one. Procedure, handelwijze, handeling. Proceeding. Proceeding. Gevallen van schorsing van de behandeling en procedure. Conditions and procedure for staying of proceedings. Conditions and procedure for staying of proceedings. Zweer, zweren, vloeken. Swear. Swear. Ik zweer bij God. I swear to God. I swear to God. Domineren, overheersen, beheersen.
Dominate. Dominate. Sami was Laila's leven aan het domineren. Sammy was dominating Layla's life. Sammy was dominating Layla's life. Bemoedigend, aanmoedigen, moedigt. Encouraging. Encouraging. Papa moedigt hem altijd aan. Dad's always encouraging him. Dad's always encouraging him. Wakker, ontwaak, ontwaakt. Awake. Awake. De baby is wakker. The baby's awake. The baby's awake. Letterlijk. Literally. Literally. Ik begrijp niet hoe wijn droog wordt. Is hij geen letterlijk vloeibaar? I don't understand how wine can be dry. Isn't it literally liquid? I don't understand how wine can be dry. Isn't it literally liquid? Prullenbak, vuilnis, afval. Trash. Trash. Ik heb de prullenbak geleegd. I've emptied the trash. I've emptied the trash. Envelop, omhulsel, volumecurve. Envelope. Envelope. Tom overhandigde Mary een grote envelop. Tom handed Mary a large envelope. Tom handed Mary a large envelope. Ongelukkig, ontevreden, verdrietig. Unhappy. Unhappy. Ik wist dat je ongelukkig met de resultaten zou zijn. I knew you'd be unhappy with the results. I knew you'd be unhappy with the results. Opmerkelijke, opvallend, merkwaardig. Remarkable. Remarkable. Ze behaalde opmerkelijke resultaten. She achieved remarkable results. She achieved remarkable results. Varken, zwijn, kat. Pig. Pig. Wat ben je toch een zwijn? You're such a pig. You're such a pig. Puinhoop, knoeien, rotzooi. Mess. Mess. De keuken is een puinhoop. The kitchen is a mess. The kitchen is a mess. Plotselinge, opeens, onverwachte. Sudden. Sudden. Zijn plotselinge dood was een tragedie. His sudden death was a tragedy. His sudden death was a tragedy.
Benaderende, geschatte, schattingen. Approximate. Approximate. Alle getallen zijn schattingen. All figures are approximate. All figures are approximate. Dumpen, stortplaats. Dump. Dump. Nothing comes back from the dump. Te lot, ze liggen al op de dump. Te lot, ze liggen al op de dump. Baard, weerhaak, trotseren. Beard. Beard. Scheer mijn baard weg alstublieft. Please shave my beard. Please shave my beard. Bestaan uit bestaan. Consist. Consist. Genen bestaan uit een specifieke DNA-sequentie. Genes consist of a specific sequence of DNA. Genes consist of a specific sequence of DNA. Begraven, verbergen, bedelven. Bury. Bury. Ze hebben haar overleden echtgenoot begraven. They buried her dead husband. They buried her dead husband. Onderscheid, verschil, onderscheiding. Distinction. Distinction. Het onderscheid is niet altijd precies. The distinction is not always precise. The distinction is not always precise. Ondeugende, stout, ondeugend. Naughty. Naughty. Jij bent ondeugend. You are naughty. You are naughty. Bestaan uit, omvatten, bevatten. Comprise. Comprise. Die middelen omvatten onder meer. These means comprise, but are not limited to, the following. These means comprise, but are not limited to, the following. Gedragen, zich houden. Behave. Behave. Niet alle leraars gedragen zich zo. Not all teachers behave like that. Not all teachers behave like that. Silly, dwaze, dom. Silly. Silly. Mary denkt dat vechtsporten dom zijn. Mary thinks martial arts are silly. Mary thinks martial arts are silly. Gemakkelijk, dadelijk, vlot. Readily. Readily. Hij loog gemakkelijk. He lied readily.
He lied readily. Hek, omheining, afrastering. Fence. Fence. Het hek is groen geverfd. The fence is painted green. The fence is painted green. Kortom, even. Briefly. Briefly. Ze hebben even gepraat. They spoke briefly. They spoke briefly. Bezetten, innemen, bezighouden. Occupy. Occupy. Maar misschien kon je je bezighouden door de geode te bestuderen. You could, I supposed, occupy yourself with examining the geode. You could, I supposed, occupy yourself with examining the geode. Waar overal waar ook. Wherever. Wherever. Waar je ook maar wilt. Wherever you say. Wherever you say. Vergoten, schuur, werpen. Shed. Shed. Ik schuur de schuur vandaag. I'm sanding the shed today. I'm sanding the shed today. Dringende, urgente, spoedeisende. Urgent. Urgent. Een van de meest urgente uitdagingen van onze tijd is klimaatverandering. One of the most urgent challenges of our time is climate change. One of the most urgent challenges of our time is climate change. Bak, bok, afschuiven. Buck. Buck. Bak kon zijn verbazing niet verbergen. Buck couldn't hide his surprise. Buck couldn't hide his surprise. Indicatie, aanduiding, teken. Indication. Indication. De bereidwilligheid om zich te corrigeren is een teken van wijsheid. Willingness to correct is an indication of wisdom. Willingness to correct is an indication of wisdom. Ruwweg, ongeveer, grofweg. Roughly. Roughly. Azië is ongeveer 4 keer zo groot als Europa. Asia is roughly 4 times the size of Europe. Asia is roughly 4 times the size of Europe. Fysiek, lichamelijk. Physically. Physically. Vrouwen zijn fysiek zwakker dan mannen. Women are physically weaker than men. Women are physically weaker than men. Verlichten, ontlasten, helpen.
Relieve. Relieve. Laat me je helpen met dat zware pakket. Let me relieve you of that heavy parcel. Let me relieve you of that heavy parcel. Politicus, staatsman, politieke intrigant. Politician. Politician. Tom is een politicus. Tom is a politician. Tom is a politician. Anticiperen, verwachten. Anticipate. Anticipate. Het is mijn taak om problemen te anticiperen. My job is to anticipate problems. My job is to anticipate problems. Erkennen, bevestigen, toegeven. Acknowledge. Acknowledge. Bijgeloof komt voort uit het onvermogen van de mens om te erkennen dat toevalligheden simpelweg toevalligheden zijn. Superstitions derive from the inability of men to acknowledge that coincidences are merely coincidences. Superstitions derive from the inability of men to acknowledge that coincidences are merely coincidences. Kwalificatie, diploma, erkenning. Qualification. Qualification. Wederzijdse erkenning van beroepskwalificaties. Mutual recognition of professional qualifications. Mutual recognition of professional qualifications. Lam, lamsvlees, lammeren. Lamb. Lamb. Het lam blaadt, b. The lamb bleats, baa. The lamb bleats, baa. Waarnemen, bemerk, opvatten. Perceive. Perceive. Er zijn lichtgolflengten die het menselijk oog niet kan waarnemen. There are wavelengths of light that the human eye cannot perceive. There are wavelengths of light that the human eye cannot perceive. Wicked, goddeloze, slecht. Wicked. Wicked. Tom is slecht. Tom's wicked. Tom's wicked. Ontslaan, verwerpen, verwerpt. Dismiss. Dismiss. Ik geef het Hof derhalve in overweging het door de commissie ingestelde niet-nakomingsberoep te verwerpen. I therefore suggest that the Court of Justice dismiss the action for failure to fulfill obligations brought by the Commission. I therefore suggest that the Court of Justice dismiss the action for failure to fulfill obligations brought by the Commission. Moer, noot, gek. Nut. Nut. Ik word stapelgek van Tom. Tom drives me nuts. Tom drives me nuts. Sake, omwille, bestwil.
sake, sake. Mijn vader drinkt niet te veel sake. My father doesn't drink too much sake. My father doesn't drink too much sake. Aanpakken, aan te pakken, aangepakt. Tackle, tackle. Van in vervloekte de manier waarop hij de zaak had aangepakt. Van in cursed the way he had tackled the case. Van in cursed the way he had tackled the case. Ongelooflijk, onvoorstelbaar, ongelovig. Unbelievable, unbelievable. Het verhaal was ongelooflijk. The plot was unbelievable. The plot was unbelievable. Mager, leunen, vetvrije. Lean, lean. Het geschatte aandeel mager vlees in percenten. Estimated lean meat content, in percentage. Estimated lean meat content, in percentage. Bye, tot ziens, doei. Bye. Bye. Tot ziens, moeder. Bye, mother. Bye, mother. Occasionele, incidentele, gelegenheidstafel. Occasional. Occasional. Natuurlijk had je de incidentele snop. Sure, there was the occasional snob. Sure, there was the occasional snob. Doet, salet jonker, kerel. Dude. Dude. Die kerel is niet goed snik. That dude is out of his mind. That dude is out of his mind. Paniek, panische schrik, in paniek raken. Panic. Panic. Tom begon in paniek te raken. Tom started panicking. Tom started panicking. Wang, kaak, brutaliteit. Cheek. Cheek. Ik hou ervan wanneer je me op de lippen kust. Nee, op de wang. I like when you kiss me on the lips. No, on the cheek. I like when you kiss me on the lips. No, on the cheek. Ui, ajuin, uien. Onion. Onion. Een auto, zeg je? Hij kan het zich niet eens veroorloven een zak uien te kopen. A car, you say. He can't even afford to buy a sack of onions. A car, you say. He can't even afford to buy a sack of onions. Sandwich, boterham, broodje. Sandwich. Sandwich. Ze deelde haar boterham met hem.
She shared her sandwich with him. She shared her sandwich with him. Hotelcheck controleren, check. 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 Ze gaan met een cheque betalen. They're going to pay by check. They're going to pay by check. Vreedzame, rustige, vredige. Peaceful. Peaceful. De meeste mensen houden van vredige nachten met sterren aan de hemel. Most people enjoy starry, peaceful nights. Most people enjoy starry, peaceful nights. Perceel, kollo, pakje. Parcel. Parcel. Ze maakte het pakje vrolijk open. She gleefully opened the parcel. She gleefully opened the parcel. Wijdverbreide, grootschalige, verspreid. Widespread. Widespread. Hun sociale status is laag en geweld tegen vrouwen is wijd verspreid. Their social status is low and violence against women is widespread. Their social status is low and violence against women is widespread. Voorspellen, voorzeggen. Predict. Predict. Maria kan de toekomst voorspellen. Mary can predict the future. Mary can predict the future. Honger, uitgehongerd, hongerig. Hungry. Hungry. Ik had veel honger. I was very hungry. I was very hungry. Benzine, petroleum, gasoline. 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 Benzine wordt per liter verkocht. Gasoline is sold by the liter. Gasoline is sold by the liter. Toelage, uitkering, bezoldiging. Allowance. Allowance. De bezoldiging omvat een basissalaris, gezinstoelagen en toelagen van andere aard. Remuneration shall comprise basic salary, family allowances and other allowances. Remuneration shall comprise basic salary, family allowances and other allowances. Jammer, medelijden, spijtig. Pity. Pity. Verwar medelijden nooit met liefde. Never confuse pity with love. Never confuse pity with love. Omstandigheid, beding, praal. Circumstance. Circumstance. Onder geen beding mag iemand de kamer betreden voordat deze volledig is opgeruimd.
Under no circumstances must anyone enter the room until it has been cleaned up completely. Under no circumstances must anyone enter the room until it has been cleaned up completely. Voorstander, aanhanger, supporter. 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 Every week the supporter club size will be updated. Ieder week zal de groete van de supportersclub worden geüpdated. Ieder week zal de groete van de supportersclub worden geüpdated. Vuilnis, onzin, rommel. Rubbish. Rubbish. Ons vuilnis wordt iedere maandag afgehaald. They collect our rubbish every Monday. They collect our rubbish every Monday. Voornemens, plan, intentie. Intend. Intend. Ik was van plan om in de Verenigde Staten medicijnen te studeren. I intended to study medicine in America. I intended to study medicine in America. Oma, grootje, omoe. Granny. Granny. Ze woont bij haar oma. She lives with her granny. She lives with her granny. Mevrouw, mejuffrouw. Madam. Madam. Alstublieft mevrouw, ga uw gang. Please, madam, help yourself. Please, madam, help yourself. Ellende, narigheid, leed. Misery. Misery. Dit is meer ellende dan ik kan verdragen. This misery is more than I can bear. This misery is more than I can bear. Dankbaar, erkentelijk, blij. Grateful. Grateful. Jullie zouden dankbaar moeten zijn. You should be grateful. You should be grateful. Geleidelijk, langzamerhand, gaandeweg. Gradually. Gradually. Het wordt geleidelijk kouder. It's gradually getting colder. It's gradually getting colder. Hunne, hen, de hunne. Theirs. Theirs. Dat is die van hen. That's theirs. That's theirs. Knoflook, look. Garlic. Garlic. Knoflook verbetert de smaak van maaltijden. Garlic enhances the flavor of meals. Garlic enhances the flavor of meals.
tegenstander, opposant, tegenstrever. Opponent. Opponent. Onze ploeg heeft onze tegenstander met 5-4 verslagen. Our team beat our opponents 5-4. Our team beat our opponents 5-4. Hare, haar, van haar. Hers. Hers. Dit boek is van haar. This book is hers. This book is hers. Lui, vadsig, traag. Lazy. Lazy. De studenten zijn lui. The students are lazy. The students are lazy. Deksel, klep, afdekplaat. Lid. Lid. Help me alsjeblieft met dit deksel eraf te krijgen. Please help me take this lid off. Please help me take this lid off. Doof, dove, dove. Deaf. Deaf. Hij was ook doof. He was deaf, too. He was deaf, too. Koelkast, ijskast, frigo. Refrigerator. Refrigerator. Mijn koelkast is vol. My refrigerator is full. My refrigerator is full. Scherp, enthousiast, verlekkerd. Keen. Keen. Sami was erg enthousiast. Sammy was very keen. Sammy was very keen. Genereus, gulle, vrijgevig. Generous. Generous. Je bent vrijgevig. You're generous. You're generous. Klim, klimmen, beklimming. Climb. Climb. Beren kunnen in bomen klimmen. Bears can climb trees. Bears can climb trees. Fascinerende, boeiende, fascinerend. Fascinating. Fascinating. Internettaal is een fascinerend taalverschijnsel. Internet slang is a fascinating linguistic phenomenon. Internet slang is a fascinating linguistic phenomenon. Absorberen, vangen, opzuigen. Absorb. Absorb. Zwarte stoffen absorberen het licht. Black cloth absorbs light. Black cloth absorbs light.
Tomaat, tomaten. Tomato. Tomato. Hij kweekt tomaten in zijn tuin. He grows tomatoes in his garden. He grows tomatoes in his garden. Bewonderen, genieten, vol bewondering zijn. Admire. Admire. Veel mensen bewonderen Nico. Many people admire Nico. Many people admire Nico. Versterken, scherpen, intensiveren. Reinforce. Reinforce. We moeten het dak versterken. We need to reinforce the roof. We need to reinforce the roof. Vreemdeling, onbekende, vreemde. Stranger. Stranger. Hij behandelt mij alsof ik een vreemde ben. He treats me as if I am a stranger. He treats me as if I am a stranger. Nergens, in geen velden of wegen. Nowhere. Nowhere. Het is nergens veilig. Nowhere is safe. Nowhere is safe. Beperken, inperken, begrenzen. Restrict. Restrict. Om redenen van veiligheid en volksgezondheid is het nodig het gebruik van gevaarlijke stoffen te beperken. It is necessary, for safety and public health reasons, to restrict their use. It is necessary, for safety and public health reasons, to restrict their use. Naast, aan, behalve. Beside. Beside. Speel je ook nog andere instrumenten behalve de piano? Do you play any other instruments besides the piano? Do you play any other instruments besides the piano? Karakteriseren, kenmerken, tekenen. Characterize. Characterize. Is dit kind autistisch of heeft hij ADHD? Zijn gedrag is hoe dan ook moeilijk te karakteriseren. Is this kid autistic or does he have ADHD? His behavior is hard to characterize either way. Is this kid autistic or does he have ADHD? His behavior is hard to characterize either way. Potlood, pen, penseel. Pencil. Pencil. Slijp je potlood. Sharpen your pencil. Sharpen your pencil. Bevriezen, bevriezing, vriezen. Freeze. Freeze. Het kan vriezen en het kan dooien. It might freeze, it might thaw. It might freeze, it might thaw. Verrassend, verwonderlijk, verbazingwekkend.
Surprising. Surprising. Dat is best wel verbazingwekkend. That's pretty surprising. That's pretty surprising. Impress, imponeren, indruk. Impress. Impress. Tom zou onder de indruk zijn. Tom would be impressed. Tom would be impressed. Overtuigen, overhalen, overreden. Persuade. Persuade. We probeerden hem te overtuigen. We tried to persuade him. We tried to persuade him. Zegenen, loof, loven. Bless. Bless. Mogen God u zegenen. May God bless you. May God bless you. Zachtjes, voorzichtig, teder. Gently. Gently. De wind kuste de bomen teder. The wind gently kissed the trees. The wind gently kissed the trees. Koelkast, frigo, ijskast. Fridge. Fridge. Toen hij thuis kwam, ging hij onmiddellijk van de honger naar de koelkast. When he returned home, he went ravenously straight to the fridge. When he returned home, he went ravenously straight to the fridge. Advertentie, reclame, letten op. Advert. Advert. Ik zou luxe kattenvoer kopen, zoals in de reclame. I'd buy gourmet cat food like in the adverts. I'd buy gourmet cat food like in the adverts. Whisper, fluisteren, gefluister. Whisper. Whisper. Ik heb jullie horen fluisteren. I heard you whisper. I heard you whisper. Beleefd, beschaafd, wellevend. Polite. Polite. Wees alsjeblieft beleefd. Please be polite. Please be polite. Spek, spekjes, Veninga. Bacon. Bacon. Is het veilig om spek rauw te eten? Is it safe to eat bacon raw? Is it safe to eat bacon raw? Kachel, verwarming, verwarmer. Heater. Heater. De verwarming doet het niet. The heater is broken. The heater is broken.
teleurgesteld, ontgoocheld, teleurstellen. Disappointed. Disappointed. Tom was op zijn zachtst gezegd teleurgesteld. Tom is disappointed to say the least. Tom is disappointed to say the least. Gratie, vergeef, vergeven. Pardon. Pardon. Wie het kwaad begrijpen, vergeven het. Those who understand evil pardon it. Those who understand evil pardon it. Poseren, opleveren. Pose. Pose. They are naive and their theatrical pose prompts laughter. Ze doen naïef aan en hun theatraal pose prikkelt ons lachlust. Ze doen naïef aan en hun theatraal pose prikkelt ons lachlust. Dappere, moedig, flink. Brave. Brave. De dappere muis achtervolgde de kat. The brave mouse chased the cat. The brave mouse chased the cat. Vreselijke, verschrikkelijk, afschuwelijk. Awful. Awful. Wat een afschuwelijk weer. What awful weather. What awful weather. Gunst, voorstander, begunstigen. Favor. Favor. Mag ik je om een gunst vragen? May I request a favor of you? May I request a favor of you? Drang, aandringen, roep. Urge. Urge. Voelt u de drang om vaker te plassen? Do you feel the urge to urinate more frequently? Do you feel the urge to urinate more frequently? Ons, de onze, van ons. Ours. Ours. Deze auto's zijn van ons. These cars are ours. These cars are ours. Omgaan, leren omgaan, hoofd. Cope. Cope. Tom kan niet met stress omgaan. Tom is unable to cope with stress. Tom is unable to cope with stress. Sympathie, medeleven, medelijden. Sympathy. Sympathy. Tom had medelijden met Mary. Tom felt sympathy for Mary. Tom felt sympathy for Mary. Barsten, uitbarsting, openbarsten. Burst. Burst. Giet geen heet water in het glas, het zou kunnen barsten.
Do not pour hot water in the glass, as it may burst. Do not pour hot water in the glass, as it may burst. Woordvoerder. Spokesman. Spokesman. Tom wist niet zeker waarom hij als woordvoerder van de groep beschouwd werd. Tom wasn't sure why he was considered the spokesman for the group. Tom wasn't sure why he was considered the spokesman for the group. Verveeld, vervelen, vervelend. Bored. Bored. G ziet er verveeld uit. You look bored. You look bored. Bang, paniek. Scared. Scared. Veel mensen zijn bang. Many people are scared. Many people are scared. Staak, brandstapel, spel. Stake. Stake. Er staat te veel op het spel. There's too much at stake. There's too much at stake. Platteland, landschap, natuur. Countryside. Countryside. Ik zal 2 weken op het platteland verblijven. I'll be in the countryside for 2 weeks. I'll be in the countryside for 2 weeks. Bittere, verbitterd, bitter. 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 Deze koffie smaakt bitter. This coffee tastes bitter. This coffee tastes bitter. Ongelooflijk, ontzettend, onvoorstelbaar. Incredibly. Incredibly. Tom is een ongelooflijk getalenteerd persoon. Tom is an incredibly talented person. Tom is an incredibly talented person. Dierenarts, beroepsonderwijs, veterinair. Vet. Vet. Tom is geen dierenarts. Tom isn't a vet. Tom isn't a vet. Adviseur, raadgever, raadsman. Advisor. Advisor. Angst is geen goede raadgever. Fear is not a good advisor. Fear is not a good advisor. Handdoek, doekje, doek. Towel. Towel. Geef me mijn handdoek. Hand me my towel. Hand me my towel. Aanzienlijk, aanmerkelijk, beduidend. Considerably.
Considerably. Computers hebben het industriële landschap aanzienlijk veranderd. Computers have changed the industrial picture considerably. Computers have changed the industrial picture considerably. Eer ter ere, erewoord. Honor. Honor. Het is een grote eer hem te leren kennen. It's a great honor to meet him. It's a great honor to meet him. Plezierig, aangenaam, prettig. Enjoyable. Enjoyable. Het feest was allesbehalve aangenaam. The party was anything but enjoyable. The party was anything but enjoyable. Handtas, avondtasje, tas. Handbag. Handbag. Ze heeft haar handtas verloren. She lost her handbag. She lost her handbag. Illustreren, ter illustratie, verduidelijken. Illustrate. Illustrate. Laat het me op een meer intieme manier illustreren. Let me on a more intimate illustrate manner. Let me on a more intimate illustrate manner. Roer, roeren, beweeg. Stir. Stir. Ik roer mijn koffie. I'm stirring my coffee. I'm stirring my coffee. Vervolging, rechtsvervolging, uitoefening. Prosecution. Prosecution. Zij worden zelden aangehouden en een strafvervolging is nog zeldzamer. They are rarely arrested, and prosecution is even less common. They are rarely arrested, and prosecution is even less common. Strafbaar feit, delict, aanstoot. Offense. Offense. Ze nam ergens aanstoot aan. She took offense at something. She took offense at something. Hoegenaamd, ook, wat. Whatsoever. Whatsoever. Ik heb hoe dan ook geen plannen. I have no plans whatsoever. I have no plans whatsoever. Jumper, trui, springer. Jumper. Jumper. Pas die trui eens. Try that jumper on. Try that jumper on. Naast, langzij, behalve. Alongside. Alongside. De twee huizen staan naast elkaar. The two houses stand alongside each other. The two houses stand alongside each other.
Handschoen, van handschoen voorzien, met handschoen bedekken. Glove. Glove. Ik kan mijn andere handschoen niet vinden. I can't find my other glove. I can't find my other glove. Intrekken, trekken, opnemen. Withdraw. Withdraw. Ik zou graag geld opnemen. I'd like to withdraw money. I'd like to withdraw money. Nette, keurige, netjes. Neat. Neat. Tom is niet erg netjes. Tom isn't very neat. Tom isn't very neat. Tandarts. Dentist. Dentist. De tandarts heeft vele jaren ervaring. The dentist has many years of experience. The dentist has many years of experience. Idioot, maloot, domkop. Idiot. Idiot. Jij bent een idioot. You're an idiot. You're an idiot. Segment, delige, stuk. Slice. Slice. Ik heb het laatste stuk pizza opgegeten. I ate the last slice of pizza. I ate the last slice of pizza. Bamp, hobbel, buil. Bump. Bump. Sascha had een enorme buil op zijn hoofd. Sasha had a huge bump on his head. Sasha had a huge bump on his head. Smerige, stinkend, vies. Filthy. Filthy. Je haar is vies. Your hair is filthy. Your hair is filthy. Onderbreken, pauze, onderbreekt. Pause. Pause. Tom drukte op pauze. Tom pressed the pause button. Tom pressed the pause button. Kast, muurkast, kamertje. Closet. Closet. Sami ruimde zijn kast op. Sammy cleaned his closet. Sammy cleaned his closet. Oneerlijke, onrechtvaardig, oneerlijk. Unfair. Unfair. Ik denk niet dat Tom oneerlijk was. I don't think Tom was being unfair. I don't think Tom was being unfair.
insect, beestje. Insect. Insect. Hij heeft het insect genadeloos verpletterd. He crushed the insect mercilessly. He crushed the insect mercilessly. Formeel, officieel, plechtig. Formally. Formally. Niemand van jullie is op dit moment formeel gearresteerd. None of you have been formally remanded into custody yet. None of you have been formally remanded into custody yet. Weerwil, ondanks, wrok. Spite. Spite. Ondanks alles was hij gekomen. In spite of everything, he came. In spite of everything, he came. Vriezer, diepvries, vriesvak. Freezer. Freezer. We hebben een vriezer in de kelder. We have a freezer in the basement. We have a freezer in the basement. Zuiver, puur, louter. Purely. Purely. Iemands geloof is een zuiver persoonlijke zaak. A person's religion is a purely personal affair. A person's religion is a purely personal affair. Fry, frj, braden. Fry. Fry. Ik ben vis aan het braden. I am frying fish. I am frying fish. Eerlijk, rechtschapen, oprecht. Honestly. Honestly. Ik denk eerlijk gezegd niet dat Tom dat kan doen. I honestly don't think Tom can do that. I honestly don't think Tom can do that. Criticus, recensent, fitter. Critic. Critic. Tom is een restaurantcriticus. Tom is a restaurant critic. Tom is a restaurant critic. Emmer, bak, segment. Bucket. Bucket. De emmer is een beetje zwaar. The bucket is a little heavy. The bucket is a little heavy. Steak, biefstuk, kalfslapje. Steak. Steak. Hij bestelde biefstuk voor ons. He ordered a steaks. He ordered a steaks. Verwarrend, verwarren. Confusing. Confusing. Daten is verwarrend. Dating is confusing. Dating is confusing.
Bounce, stuiteren, weigeringspercentage. Bounce. Bounce. Shape sunlight or bounce flashlight. Worm het zonlicht of bounce het flitslicht. Worm het zonlicht of bounce het flitslicht. Mooi, keurig, netjes. Nicely. Nicely. Tom kleedt zich altijd netjes. Tom always dresses nicely. Tom always dresses nicely. Verrassend, verwonderlijk, verbazingwekkend. Surprisingly. Surprisingly. Verrassend genoeg zong hij goed. Surprisingly, he was good at singing. Surprisingly, he was good at singing. Ambulance, ziekenwagen, ziekenauto. Ambulance. Ambulance. Ik heb een ambulance nodig. I need an ambulance. I need an ambulance. Ontstaan, voorschijn, voortkomen. Emerge. Emerge. Het coronavirus is in China ontstaan. The coronavirus emerged in China. The coronavirus emerged in China. Ondersteunen, volhouden, aanhouden. Sustain. Sustain. De aanhoudende belangstelling voor niet achtergestelde leningen heeft wellicht te maken met de technische kenmerken van dergelijke leningen. The sustained interest in senior loans may lie in their technical characteristics. The sustained interest in senior loans may lie in their technical characteristics. Aardbei. Strawberry. Strawberry. Een aardbei is niet lekkerder dan een banaan. A strawberry is not tastier than a banana. A strawberry is not tastier than a banana. Lift, hijskraan. Elevator. Elevator. Neem de lift tot op de 5e verdieping. Take the elevator to the 5th floor. Take the elevator to the 5th floor. Fornuis, kookplaat, kooktoestel. Cooker. Cooker. Er ligt daar een oude wasmachine, oud fornuis. Got an old mangle there, old cooker. Got an old mangle there, old cooker. Lenen, leen, geleend. Borrow. Borrow. Ik heb een tafel geleend. I've borrowed a table. I've borrowed a table. Overuren, overwerk, overwerk. Overtime.
Overtime. Tom maakte overuren. Tom worked overtime. Tom worked overtime. Helemaal, totaal, geheel. Altogether. Altogether. Hij heeft niet geheel ongelijk. He is not altogether wrong. He is not altogether wrong. Ideaal, liefst bij voorkeur. Ideally. Ideally. Ook dienen volgens het Olympische ideaal alle Olympische deelnemers amateurs te zijn. Ideally, also, all Olympic participants should be amateurs. Ideally, also, all Olympic participants should be amateurs. Activist, onruststoker, agitator. Activist. Activist. Al Gore is een activist tegen het opwarmen van de aarde. Al Gore is a global warming activist. Al Gore is a global warming activist. Lepel, schep, pollepel. Spoon. Spoon. Eet je met een lepel of een vork? Do you eat it with a spoon or a fork? Do you eat it with a spoon or a fork? Grootvader, opa. Grandfather. Grandfather. Mijn grootvader stierf 5 jaar geleden. My grandfather died 5 years ago. My grandfather died 5 years ago. Slapen, slaap, in slaap. Asleep. Asleep. Ik viel niet in slaap. I didn't fall asleep. I didn't fall asleep. Wie ook, al wie. Whoever. Whoever. Wie intelligenter is, begaat stommiteiten als hij jong is. Whoever is more intelligent, commits stupidity when he is young. Whoever is more intelligent, commits stupidity when he is young. Stro, rietje, strohalm. Straw. Straw. Tom dronk chocolademelk door een rietje. Tom was drinking chocolate milk through a straw. Tom was drinking chocolate milk through a straw. Geschokt, schokte, gechoqueerd. Shocked. Shocked. Toen hij zich tot de islam bekeerde waren zijn ouders gechoqueerd. When he converted to Islam, his parents were shocked. When he converted to Islam, his parents were shocked. Ergeren, irriteren, vervelen. Annoy. Annoy. Tom begint me te irriteren. Tom is starting to annoy me.
Tom is starting to annoy me. Morsen, morserij, gemorst. Spill. Spill. Ik heb mijn wijn gemorst. I spilled my wine. I spilled my wine. Goedheid, goeds, deugdelijkheid. Goodness. Goodness. Wanneer de geaardheid goedheid wordt ontwikkeld, zullen de mensen de dingen zien zoals ze zijn. When the mode of goodness is developed, people will see things as they are. When the mode of goodness is developed, people will see things as they are. Rustig, stil, zachtjes. Quietly. Quietly. Tom keek rustig toe. Tom watched quietly. Tom watched quietly. Ongecompliceerd, rechtdoorzee, eenvoudig. Straightforward. Straightforward. Cranborne leek hem volkomen eerlijk en rechtdoorzee. Cranborne seemed perfectly straightforward and up front to him. Cranborne seemed perfectly straightforward and up front to him. Bak, bakken, braden. Bake. Bake. Tom heeft 3 taarten gebakken. Tom baked 3 pies. Tom baked 3 pies. Mama, moeder, moes. Mom. Mom. Hij heeft mijn moeder gevraagd. He asked my mom. He asked my mom. Sok, sokken, map. Sock. Sock. Zij deden hun sokken uit. They removed their socks. They removed their socks. Lawaaierige, luidruchtig, lawaaierig. Noisy. Noisy. De bouwwagens zijn lawaaierig. The construction trucks are noisy. The construction trucks are noisy. Benzine, petroleum. Petrol. Petrol. We hadden geen benzine meer. We ran out of petrol. We ran out of petrol. Werkloze, werkeloos, werkzoekende. Unemployed. Unemployed. Alleen werklozen hebben 's woensdags afspraakjes. Only unemployed people date on Wednesdays. Only unemployed people date on Wednesdays. Darling, lieveling, lief. Darling.
darling. Mijn lief katje is al weken verdwenen. My darling kitten has been gone for weeks. My darling kitten has been gone for weeks. Garderobe, kledingkast, kleerkast. Wardrobe. Wardrobe. Ik heb een nieuwe kledingkast nodig. I need a new wardrobe. I need a new wardrobe. Zweep, vegen, zwaai. Sweep. Sweep. Mary wil het huis vegen. Mary wants to sweep the house. Mary wants to sweep the house. Nabuurschefs, buurt, wijk. Neighborhood. Neighborhood. Ik woon in deze wijk. I live in this neighborhood. I live in this neighborhood. Onzin, nonsens, zever. Nonsense. Nonsense. Dat is gewoon onzin. That's just nonsense. That's just nonsense. Storen, verstoren, stoort. Disturb. Disturb. Je stoort me. You're disturbing me. You're disturbing me. Hopeloos, uitzichtloos. Hopeless. Hopeless. Het is hopeloos. It's hopeless. It's hopeless. Kussen, halfmassieve, verzachte. Cushion. Cushion. De afmetingen van het kussen staan in aanhangsel 1 van deze bijlage. The dimensions of the cushion are given in Appendix 1 to this annex. The dimensions of the cushion are given in Appendix 1 to this annex. Verstandig, zinnige, zinvolle. Sensible. Sensible. Tom is verstandig. Tom's sensible. Tom's sensible. Stijf, stevige, stevig. Stiff. Stiff. Ik voelde me een beetje stijf. I felt a little stiff. I felt a little stiff. Bekritiseren, kritiek, kritiseren. Criticize. Criticize. Hij heeft overal kritiek op. He criticizes everything. He criticizes everything. Met name, in het bijzonder, speciaal.
Notably. Notably. Een stabiel wet- en regelgevingskader, met name voor grensoverschrijdende handel. A stable legal and regulatory framework, notably for cross-border trading. A stable legal and regulatory framework, notably for cross-border trading. Ten tweede, in de tweede plaats. Secondly. Secondly. Ten tweede moeten we een regent benoemen. Secondly, a regent must be named. Secondly, a regent must be named. Oma, grootmoeder. Grandma. Grandma. Mijn grootmoeder sms het sneller dan jij. My grandma texts faster than you. My grandma texts faster than you. Vermoedelijk, waarschijnlijk. Presumably. Presumably. De baby heeft vermoedelijk de speen ingeslikt. The baby has presumably swallowed the pacifier. The baby has presumably swallowed the pacifier. Aarzel, schroom, aarzelen. Hesitate. Hesitate. Journalisten aarzelen niet zich in de privésfeer van de mensen binnen te werken. Reporters do not hesitate to intrude into people's privacy. Reporters do not hesitate to intrude into people's privacy.